Uit de kelder van de Eredivisie rechtstreeks naar de kelder van de Jupiler League, waarin we medio april alleen nog meedoen om des keizers baard. Wat zagen de fans? Wat vindt de leiding? Hoe werd 2017-2018 één groot rampseizoen? Geke, wat voor seizoen was het voor jou? Kutseizoen. Een kutseizoen? Ja. Leg eens uit. Nou, zo slecht als we nou dit seizoen niet alleen, ook vorig seizoen een heel kutjaar achter de rug met slechte prestaties. Ja. En ligt ja, dat dus, ja. Als je zegt kutseizoen, bedoel je dan alleen wat er op het veld gebeurt of ook eromheen? Ja, alles met elkaar toch? Ja, dit seizoen is echt een drama. Is gewoon niet normaal. Heb je het ooit zo slecht meegemaakt? Ik heb wel heel slecht meegemaakt, ooit. Tuurlijk, ik heb... Maar zo slecht? Nee, zo slecht niet. Op een zeker moment dan denk ik, goh, moet ik nog weer naar het voetbalveld hebben, voetballen zo kloten. Ja. Wat doet het met je? Ja, wel zeer. Verdriet? Geen verdriet, nee, dat niet. Nee? Ik bedoel, dan loop je al te lang voor eigenlijk. Mm-hmm. Om echt verdriet van te hebben, maar het doet wel... Het doet wel zeer. Ik denk dat er ervaring is, het is niet de eerste keer dat het zo gaat. Nee. Dus, je zegt, Eagle supporter is wel gewend om te leiden. Ja, het is meer dalen dan een pieken, laten we eerlijk wezen. Vind jij dat iemand schuldig is aan dat beleid? Het beleid? Schuldig wil ik niet. Ja. Kijk, we zijn fouten gemaakt. Ja, op een of andere manier is het gewoon niet geklikt. Trainen met de spelersgroep niet. Wat in mijn ogen heel onevenwichtig spelers gehaald. Veel afdankertjes, met al mijn respect. Vanuit bijvoorbeeld Twente, dat ze daar tekort kwamen. Waarom met alle respect? Is het toch gewoon onkunde? En laat maar zeggen, de orkestbak is niet goed genoeg. De bemanning niet. Nee. Nee. Nou, en als dan de schipper daarvoor ook niet deugt, ja, dan... En je moet ook nog tegen de stroom inroeien. Mm-hmm. Ja, dan wordt het lastig, dan wordt het moeilijk. En dan krijg je paniekvoetbal. Kan je Go Ahead Eagles op dit moment verwijten dat verzorgd voetbal verdwenen is? Of is dat een trend die je overal in de Nederlandse voetballerij ziet? Nou, ik denk dat je dat de club niet kunt verwijten. Dat is gewoon in de loop der jaren waarschijnlijk een beetje scheef gegroeid. Maar toch denk ik ook dat aan het begin van dit seizoen ook weer spelers zijn aangetrokken. Mm-hmm. Ja, die gewoon niet bij de club pasten. Mm-hmm. En ja, als je ook ziet hoeveel spelers er alweer weg zijn die aan het begin van het seizoen aangetrokken zijn, ik denk dat dan ook wel blijkt. En, maar jij signaleert hier nu technisch wanbeleid? Maar je bent er voorzichtig over? Nee, ik wil het niet gelijk technisch wanbeleid noemen, want wie ben ik om te zeggen wie ze wel en niet moeten halen? Dat is gewoon een gevoel wat ik denk dat 10.000 mensen in het stadion met je eens zouden zijn als je het zegt. Ja, dat zou heel goed kunnen. Het besluit om een technisch manager aan te stellen was een hele bewuste na die degradatie. Ja. In het tweede jaar waren we gedegradeerd. Toen zijn we desondanks, juist omdat we vinden dat we nou eens een keer weg moeten van het korte termijn denken, moeten we kunnen gaan bouwen. Dus dan hebben we iemand nodig die voor de middellange en lange termijn gaat zorg dragen. Dus een keuze, bewuste keuze om een technisch manager aan te stellen. Ja. Ja, als die keuze dan verkeerd uitvalt, dat is natuurlijk ongelooflijk vervelend, want dat heeft hele grote consequenties. Ja. Kan je daar wat van vinden achteraf? Mm-hmm. Ja, tuurlijk. Ik denk wat er onder meer fout is gegaan hier, is dat we zijn niet trouw gebleven aan dat proces. Dat is geforceerd. Is dat de grootste fout geweest van de afgelopen anderhalf jaar? Als je kijkt naar wat er mis is gegaan, is dat denk je de grootste bron geweest van de manier waarop we nu presteren op het veld? Waarop we nu presteren op het veld wel, denk ik. Ja? Ja, dat denk ik wel. En wiens inschattingsfout is dat geweest? Ik denk dat dat van ons collectief is geweest, maar ook dus van mij. Ja. Ik vind dat we heel veel dingen niet goed hebben gedaan, overigens. Hè. Als je daarop terugkijkt. Wat bijvoorbeeld? Nou, dat we niet de goede mensen hebben aangesteld. Mm-hmm. Dat we technische beleid niet goed voor elkaar hebben. Mm-hmm. Dat we weliswaar met goede wil de club in de periode dat we de kans hebben gehad, niet geleid hebben naar een hoger niveau. Dat trek ik me best wel aan. Je trekt dat wel aan?
Natuurlijk, ja, maar wat denk jij dat ik... Nou, weet ik niet. Je zei eerst als collectief en daarna... Nee, maar tuurlijk. Nee, maar ik denk, ik ben ervan overtuigd dat een ieder in dat collectief die daarover heeft mee kunnen praten en meebeslissen, dat die zich dat aantrekt. Maar ik spreek alleen voor mezelf. Dus ik trek mij dat zeker aan. Ik moet natuurlijk, eigenlijk is het... Ja, wat er een verval wat zich dit jaar heeft voorgedaan, sportief gezien, is eigenlijk schandalig. Maar je hebt dit seizoen iets bijzonders gedaan, hè? Jij hebt, als ik goed heb begrepen, de spelers toegesproken en de trainer was er ook bij, ja. Leon Flemings toen. Ja. Wat heb je tegen de spelers gezegd? Nou, dat ze, ja, dat ze meer passie erin moeten leggen. Dat ze meer hard voor de club moeten nemen. Gewoon strijd. En daarna verlies je wel, maar als je maar strijd laat zien. Ja. Van jongens, gaat verdomme, nou gaan we het doen. En dat is wel heel belangrijk. Maar dat hoor ik eigenlijk van iedereen. Wij willen strijd zien. Ja, dat maakt het niet uit. Dat maakt het ook helemaal niet uit als je dan verliest, dat je gewoon strijden ten onder gaat. Klaar. Ja. En niet wat we de laatste weken hebben gezien van, nou, er wordt tegen een doelpunt gescoord en dan zie je meteen van... Kopjes gaan hangen. Kopjes hangen, loop met kilo's op je schouders, loop je over de veld in te shocken en om de klok te kijken van, oh, we moeten ze toch ook nog een tweede helft. Maar veel van die jongens zijn toch ook gewoon broodvoetballers? Die kunnen toch niet diezelfde passie en je tikt een paakje op je hart, dat kunnen zij toch niet zo snel voelen hoe dat hier leeft? Nou, ik denk, de grotendeels als ze hier komen, weten ze van tevoren wel waar ze terecht geraken. Je komt in de helft van Deventer, heet zoiets, hè, voor mensen buiten Deventer. Maar dat is voor ons, voor ons is dat alles. Dat is ons leven bijna, dit. Als ik het goed heb, zijn er in jouw tijd bij Go Ahead Eagles 3 trainers ontslagen, hè? Ik heb verschillende trainers, dat moet ik zelf even vertellen. Want ik ben begonnen met Fouke Boy. Ja, en toen, ontslagen. Ja, en toen heb ik Dennis Demmers gehad, die is ontslagen. Is ook ontslagen. Toen heb ik, zit ik even te denken hoor. De Koning? Hans de Koning gehad. Is ook ontslagen. Is ook ontslagen. En toen heb ik Maaskant gehad. Is ook weggegaan? Die is ook weggegaan. 4 dan? Ja. Dus 3 ontslagen, ja. Ja. Wat zegt dat over deze club? Ja, ik denk, ook als je dit seizoen ook weer meerekent, dat het toch een lastige club is om te werken. Zo snel gaat van de ene uiterste technische staf naar de andere uiterste technische staf. Mm-hmm. Ja, dat is steeds een cultuurshock die een hele club niet aan kan. Ja. Je moet wel een beetje met verstand kijken van, wat is er, wat hebben we nodig? Oké, is misschien een ander verhaal dat het nu is. Mm-hmm. Maar er zijn natuurlijk wel echt reuze stappen gemaakt van de ene type trainer naar de andere. Ja. Hans, de grote, mysterieuze, groot aandeelhouder van onze club. Bijna mythisch van status. Waarom kies je eigenlijk altijd voor de achtergrond? Dat is niet zo heel bewust gedaan, maar misschien past het wel bij me. Ik ben niet zo enorm van de voorgrond. Nee. Ik mag hier met jou aan tafel zitten, dus een beetje in de voorgrond treedt hij toch wel. Mm-hmm. Het is niet dat ik het ontloop, ja. Maar eigenlijk vind ik het vaak wat ongemakkelijk. Vind jij Hans de Vrome een echte Go Ahead man? Wel geworden. Jij wil het liefst onzichtbaar zijn. Nou, niet in het algemeen, maar bij een voetbalclub zou dat het beste zijn. Ik zie niet in wat het belang is voor mij om op de voorgrond te zijn. Oh, maar dat kan ik je wel uitleggen. Er zijn heel veel supporters hier die een beetje het lot van de club in jouw handen hebben gelegd. Dus die willen wel graag een aanspreekpunt hebben. Iemand die ze kunnen benaderen. Kunnen vragen waarom gaat het op dit moment zo slecht met onze club. Ja. Ik geloof dat ik dat wel doe. Hè. Het is meer eigenlijk van de situatie dat ik er niet zoveel voel om in het openbaar regelmatig te verschijnen. Mm-hmm. Omdat ik denk dat dat meer in mijn eigen belang zou zijn dan in het belang van de club. En toen was je zelfs op een bepaald moment bereid om een stap opzij te zetten. Je hebt tegen Hans de Vrome gezegd, misschien moet ik me maar terugtrekken. Als dat beter is voor de club. Ja. Weet je, het gaat niet om mij. Nee. Het gaat om die club. En als de club er beter af is, als ik een stapje opzij doe, ja. Geen enkel probleem. Sterker nog, elk jaar zeg ik... Als de vraag wordt gesteld bij de ontbijtsessie aan het begin van het nieuwe seizoen met sponsors, hoe lang ik nog aanblijf, dan zeg ik, ja, luister, als hier iemand aanwezig is die denkt dat hij het beter kan, by all means, neem een stokje over. Toch zag je dat het niet goed ging en besloot je, nadat je al eerder de club voor een faillissement had behoed, om toch weer terug te keren. Inderdaad, en dat is natuurlijk wel een zwaktebod. Maar ik doe het overigens met heel veel plezier, vergis je niet. Maar, wacht even hoor, je noemt het een zwaktebod, maar je doet het ook met heel veel plezier. Ja, een zwaktebod om terug te keren
op de plek waar ik eerder afscheid van heb genomen. Dat heb ik niet gedaan omdat ik dat zo graag wil. En ik heb ook niet gedaan omdat het zo goed ging. Ik doe het omdat het niet goed gaat. Mm-hmm. En dat ik denk dat ik een taak heb om het beter te doen. Ik denk dat ik dat kan met een aantal mensen. Dat ik in staat ben om die organisatie beter te maken in de komende periode. En dan ook wederom afscheid te nemen. En Paul Bosveld vind ik een hele plezierige, goede vent. Mm-hmm. En ik beloof jou, daar geloof ik echt in, dat het beter gaat worden. Met mensen allemaal zoals jij en ik, hè? Allemaal uit Deventer en uit de buurt. En die mensen leven voor dit clubje. Die geven me ook heel veel voor deze club. Die hebben me ook heel veel over voor deze club. Mm-hmm. Kijk, daarom is het ook zo moeilijk om dit te accepteren, dat we zo'n rotjaar achter de rug hebben. Omdat we graag vooruit willen met deze club. Er staat gewoon bijvoorbeeld bij wijze van een skinhead met hele rechtse ideeën naast mij. Maar als ik Go Ahead score, dan juichen we gewoon samen, snap je? Het zit zo diep. Het zit zo diep. Dat schept een grote verantwoordelijkheid. Dat vind ik eigenlijk misschien nogal het ergste. Dat die mensen dit jaar zoveel pijn lijden. Dat ik daar verantwoordelijk voor ben. Hè? Dus ja. Zo voel ik dat wel.